gelukkig, we hebben het eindelijk geschaft. Ik ben Mathies Bloemen en ik ben koning van de schutterij. Kinderen van het 5e leerjaar van de Vrije Basisschool in Kouwlil bij Bocholt oefenen voor het Kenjer OLS. We zijn de generale repetitie. Nu zijn we door bijna heel Kouwlil geweest. We hebben geleerd om te marcheren, om te trommelen. We hebben onze jaal ook moeten doen. Zie ons hier nu als schutter staan. Hia, hia, Ja, het is toch wel oefenen. En in die optocht heeft iedereen zijn eigen rol. Ik ben de commandant, dus ik geef de maat aan in de schutterij. Links, links. Ik vind het wel leuk om commandant te zijn, want dan kan ik de schutterij eigenlijk besturen. Achter u voor. Man. En het was allemaal dankzij de schutterij en ze hebben mij dat heel goed aangeleerd. Ze zijn nog altijd even goed als er straks. En ze lopen ook niet weg. Hè? Gelukkig. Het schieten gebeurt met een luchtbuks. De 6 beste schutters vormen het team voor de schietwedstrijd. In het begin is het wel moeilijk, maar als je het leert dan wordt het steeds makkelijker. En dan is het tijd voor het echte werk. 17 scholen nemen deel aan het Kenjer OLS in Stokkum. Een echte optocht met jurering. Voor de VIP-tribune moeten ze een jel presenteren. 5, 6, 7, 8. Zoom, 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 zoom. Onze Charles en Chatterie. Onze Charles en Chatterie. En ik ben jullie commandant. En hij is onze commandant. Hop, hop, hop. Kenjer aan de top. Niemand kan er tegenop. Niemand kan er tegenop. We gaan het maken. Door alle balken te raken. Door alle balken te raken. Voor de deelnemende klassen is het een echte opgave. Zij moeten er als een echte schutterij uitzien en daar komt heel wat voorbereidend werk aan te pas. Veel voorbereiding. We zijn eigenlijk pas van juni goed gestart, maar de basiskostuums die hebben we al van 2 en 3 jaar geleden. En daarbij krijgen ze ook de hulp van de lokale schutterij. Het is eigenlijk een traditie dus die blijft gebeuren. En eigenlijk zou het ook in stand moeten kunnen blijven. Hè. Dus ja, ik vind dat wel het varen. En tof dat ze dat ook doen. Hè. Zeker voor de Kenjer. Die oude mannen, ja, elke vereniging, die sterven uit. Wilt je nieuwe leden, dus dat is een goede reclame. Hè. Dit is een hele goede reclame voor het schutterswezen te leren kennen. Om zo de schutterstraditie door te geven aan de volgende generatie. En dat lijkt te werken. Dat is gewoon heel fijn zo bij elkaar zijn en ja. En net als bij de grote is ook hier de spanning voelbaar onder de schietboom. Veel stress, hè? Lagere school De Liaan uit het Nederlandse Helden wint en mag het Ummeke mee naar huis nemen. Basisschool Op Poeteren werd eervol tweede.